Nee, hier rent nog wat hentje goed om. En net te volle meer, maar... Ja. Puk, puk, puk. Puk, puk. Puk. Ik heb wel een heel leger henhamer. Ja, wat maakt er mij? Een peer is mooi, maar... Laatst al je hen is er... Wist het ook wel eens een keer. Nou, hierin al omkrieten, denk ik het meeste van de eerste documentaire met Sibbelen. En zo werd ik hier bekend door de omgeving heen, dat de mensen me koen. En toen kwam man bij het hond. En ja, toen zagen de mensen daar een proteinij, jongens, die kwarte stekjes. En voor die ene kwamen het horen. In het Friese Zwaagwesteinde woont Frans Waagstra. En die varkensboeren, dan had je die keiharde mestlucht van die varkensgier, weet je wel. Ik mag ook dat spak, dat echte, dat spak dat van een varken, dat lust ik altijd graag. Ja. Maar als je dan die gier en die mest hebt, dan loopt het water maar om mijn tanden, weet je wel. Ja. Dat heeft iets. Maar nou zeggen bij Kwartlini niet eens een filmpje van jou op Facebook. En daar schrokken wij een soort meesten toch wat van. Want jou hen al wat mooi maken de laatste tijden. Ja, nou is het van... zekerheid had mensen nooit in het leven. Want... ja, de mens werkte maar God beschikt. Nou, goeiedag. Dit is met Frans Zwagstra uit Zwaagwesteinde van Man bij het Hond. Ja, daar lig ik dan. Nou, ik ben er overdag wel eens even uit. Want ik knap gelukkig weer wat op. Ik weet niet wat me overkomt. Maar ik ben heel ziek geweest. Je zijn niet begint met de dokters. Nou, ik moest maar een papier tekenen. Ja, ik kan niet meer worden net, want het kon ieder moment gebeurd worden. Ik kan net, nee, je zou het net zitten. Want wat mankeer jou fysiek? De lever, die, nou ja, dat is niks meer. Dat is een raar ding. Nou ja, die doet haast niks meer. Nee. Vroeger ging de hoofdzakel gewoon daar. Maar je kan joden daar heel wat. Als je wel eens zien, als ik nou net als super spul kreeg, natuurlijk spul, nooit geen drank weg, geen zout, dat die lever dan misschien weer een beetje het oppakt en dat die weer wat in actie komt en dat die dan wat, nou misschien leeft er weer op zo. Nou, nee. Ja, ik ga hier in tijden net best, joh. Die pelen er voorbij. Die geiten maar het heer er net bij scoren. Ja. Wat? Je leest hem eerst onder de wijn. Oh, je bezig, joh. Jij bent aan het rijden. Hoe steen jou op het start in het leven? Want jou her eerste jaren kregen van... Het kind Alex elk moment wel eens oerwijzen. Ja, nou ja, dat had mijn hele leven zo geweest. Maar dan op een andere manier, weer in andere situaties en zo. Want ik ga altijd grenzen verlezen wilt, ik ga altijd vrij man geweest. Dus ook bij de boeren aan het werk weer, nou ja, zie tussen het vee, dat ga ik wel eens wat graag. Met de hinders en bollen en spul. Dus er is toch al risico. Als er wat gebeuren kan en met de reizen, als het op reis beste komt van alles tegen. Ik leid alles in de Pyreneeën en om maar te zeggen, ik weer meer daar levend. Als een geraamte samager, klein verschoord aan een bulk te hangen. En nou, daar heb je een beer, die had ik daar brullen. En een prutje wolven, die halen daarom, die roken me daar. Nou ja, toen op zo'n moment, zeg maar, dan ga ik bidden dat de Heer me injagen welke keuze ik meidje maakt. Ik kreeg zo'n energie, ik ben op een fiets zitten gaan, ik had heel een fiets. Met de racefiets erop, boven over de hoogste bergpas. En zo daalde ik
haast benij aan Barcelona ta, in de steek Wildernis. En daar heb ik geslept in Senneblomveld. En de oren Janus werd wakker. En toen viel ik me een stuk beter. En heel Spanje lijf ja me iepen. Wat zit hier een raar gat? Waar ben we hier nou weg? Kijk maar. Net op een hassen in een sleet. Maar dan gaan we daar even om in het paleis heen weg, joh. Is die nou wat nooit zien voor ons? Niet zien? Ja, dat moet wel niet zien. Ik heb ook maar net bereikt. Heb je een plan? Als ik in het leven wil wonen, dan wil ik nou bij zien als ik boer weer ken. Dat mijn hele leven een gevecht was om boer te worden. Maar dat zit er nou wel in. En als ik een kans kreeg, jeden eens even over het evangelie praten, tegen mensen wat evangeliseren. Nou, dat is misschien mensen er 10 jaar. Dan ga ik nog wel weer in Holland om grote reizen te maken. Nee, naar Spanje, Marokko, de Verenigde Staten op een fiets. Maar als het ooit al heel wat wordt. Nee, er zijn grote mensen die plannen alles met pland worden, ben zijn datum daarheen en ben zijn datum weer thuis werden. Ja, nou zeg ik dit en dan zeg ik dat. Nee, ik zeg helemaal niks. Maar zeg, het kan wel wel dat het helemaal niet wordt. Maar ik heb de ideeën wel. Ik hier de sleutels aan maken. Nee, je komt misschien later echt wel zwaar aan uit. Als ik dan opknap ben ik bij hier en dan kom ik maar dan hier eens ben door. Doen we dat? Oh.